Een landelijke actie, de voedselbankactie. En dus later collega Wim Brons is al een weekend heel druk west. Hij zit zijn moer mij op het bureau en dan het zwit op een vallen Wim. Oh, ja. Maar dan moest al je artiesten regelen, studiotijd regelen, clipmakers regelen. Ja, dat komt het. Ja, van het voedselbanklied. Ja, klopt. Ja, daar ben ik bezig geweest. Wie, bij een actie het lied. Dus Wim, was dat wel? Ja. Nou ja, uiteindelijk ja, leuk. Ja, ik vind voor een lied voor een actie, vind ik, het is best een serieus onderwerp. En het is een serieus onderwerp. En dan is het, volgens mij, mijn opdracht is dan om het een lied te maken wat, wel een beetje een all-together-achtig gevoel oproept. Hè. En, de We Are The World valt al gauw, hè, dat tekst. Ja, oké. Maar ja, het maakt echt net een volle voor de gewoon lezen. Net te obligaat worden, want dan is het, dat is ook net, dat maakt wel een beetje zo'n eerste voldaan. En dat is volgens mij wel even slagen. Maar wie? Ben je hem helemaal op nul begonnen in muzikaal opzicht? Wie er een idee of kwam je toen echt mee een basis hoor? Nee, we hebben geen idee. En we hebben een tekst geschreven, German Jan Tekstra en Harm van der Meer hebben mijn strijd een tekst geschreven en ik begin vaak maar de muziek als de tekst al klaar is. Dus de tekst weer clear, of voor sommige procent clear. Toen heb ik de muziek onderzetten en dan anders nog wat bij. De leadvokalen eigenlijk, wie die wel bekend? Ja, Eigenlijk ben ik begonnen met Jack Bottleneck. Ja. Ik vond het direct van, dat is zijn oorspronkelijke zanger. Ik dacht van, die maakt erin, als lead. En dan zie ik het een mooi contrast. Nou ja, dat is volslagen. Ja, maar toen was er heel wat mensen gevregen. Ik zou je Maris de Boer hier in de studio. Die woont het. Nee, die woont het? Dat moest er net, joh. Nou, ik vond iemand het uittekenen. Nee, ik hoor natuurlijk goed maar dan. Ja. Wat is die rol west? Had ze gewoon mij zongen of was het mij componeerd? Nee, in dit geval gewoon maar die in ieder koor. Ja, leuk man. Wat vies van het initiatief trouwens? Ja, nee, super. En natuurlijk gooi door, helemaal goed. Maar ik knap toch dat, hoe lang is het ben? Dus krijg ik dus weer mijn bellen het en op ieder geval lied en dan hoe dat al je toch staan kan, mooi aan tekst maar wie heel knap dingen zo snel. Ja. Nou, de neemt alleen wat naam, maar er had nog wel wat muzikanten bij de lussen, hè? Ja, wie bij deze stoortje, Jan Tekstra, die kwam ook al met tekstadviezen en daar raak ik heel veel meer involved om het zo maar te zeggen. Toen kwam Iris Kroes en de rapper Harm van der Meer, die ik van in de Holle, dat vind ik een van de meer oorspronkelijke rappers van Friesland. DJ Dulak. DJ Dulak, en Harm van der Meer, Dulak, dat is dan Frans. Wist dat wel? Oh, nou stel ik het. Oké, dat is een mooi jongen. Ja. Lachen weer. Maar goed, je bent met je dan eigenlijk, du bent aan het componeren, Slijn. De moderne manier, iedereen ideeën sturen via de mail of zo, hoe je dat doen? Nee, Wim zei al van We Are The World, dat soort genre. Dus het normaal genre. Dus ik heb eerst het refrein zetten van, zij is het ongeveer wat het dan voor iedereen om het snel op te pakken. En dat ging met het koor fantastisch en dan zo zijn. Ja, leuk man. Goed. Ja. En wat er dan een clip komt. Maar is een stukje in de clip of is toen niet na? Ik hier er wel bij, maar dat ben ik nou al wacht. Ja, we kunnen hem aandraaien. Ik zie dat Maris er in zit, dat is mooi. De opnames is hier, maar hier in deze studio, of de Noorderwien studio, volgens mij een hele dag zitten, denk ik ook. Ja, van Blaas, Jalbert Jongen tot Jong 8 uur, die een hele dag met opnames en clip. En daarna is er nog daar heel zwier om mix volgens mij. Ik denk Lins Valk die heeft het mixed en opname. Die had ik flink kon lutsen en toen de clip nog, al ik denk dat weer achter, het kost al even meer dan stinkt, een kwartier, maar het resultaat is oké volgens mij. Ik ben heel blij. We gaan echt de première krijgen in deze studio, dus voor de mensen die televisie zorgen, zorg even lekker mij en mensen die op dit staat radio gaan, wat ik al zei, snijdt morgen dan door de herhaling. Natuurlijk best tevreden hoe zou het noemen, maar bol in een kwartier, er best wel wat wendwieben, hè? Ik ben altijd natuurlijk wel secuur. Maar ik ben heel tevreden. Hoe het ging, het stierde de baas hier heel snel op. Alle koor, de solozangers zien er heel gauw op. Als allemaal hier maar één take neder. We hebben dan daar in de studio zitten, heel dag. Weet ik niet. Maar die vooral heel gezellig. Heel gezellig. Hey, maar de clipmeidje is nog wel van een oororde. Ja, daar heeft Wilfried bij maar die heeft zijn eigen idee erop losliggen. Die heeft er eigenlijk wel een beetje verhaaltjes voor maken in beeld. En volgens mij heb je dat hartstikke goed in. Het is een redelijk rustige clip wat mij betreft. Maar wel prima. En mooi noem ik haal wat audio je hebt, maar dan net de clip. Dus, maar dan meisje nou even een oortel of ze zullen even een officieel moment hier creëren, meisje nou. Wat ik nog zo van 5 tot 1, dan start Frans nou de clipjes. Wat zijn we erbij, jongens? Ja, het voedselbank leert en de clip. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Dankjewel, super. Oké. Wiebe. En ik denk dat het dit is om te zeggen dat het bijna de deur is. In deze actie hopen wij iedereen in zijn hart helemaal hier te zetten en jou wat jou hebt. Dankjewel. Klaas de Vries, directeur van de Voedselbank in Ljouwen. Zullen we u zetten? Ja, oké, Je moet even voor mijn lijf komen. Daar bouw ik allemaal aan. Ja, je hoeft er niet in, maar ja. Ik zit jammers. Ja, toch wel. Mooi gezongen, Rogier. Prachtig. Ja, mooie stem, hè? Ja. Nou, zo vanavond een keer genieten. Wordt vanavond een keer genieten. Ja, vanavond gaat ze nog meer zingen. Oh. Komt er een excursie of zo? Die het speelt nog deze, die CD-opnames gemaakt bij het Moet ik alles worden? Dat is het zo mooi. geschikt voor Mooi hè? Ja, mooi hoor. Ja. 50 seconden. Hij zit er zo tot Net alsof we dit liedje eerder hebben gespeeld. omroepfriesland.nl. Ik kan trouwens de tekst ook nog lezen. Via de Twitter oerol is hij te zien. Volgens mij ook op YouTube. Dus de clip is oerol te zien. Ja, hij zit online. Ja. Hij is hartstikke leuk, man. Mooi zo. Nou, dankjewel Wil. Ja, ik zeg nog een soort logo's, maar dat is het logo van de landelijke actie. Dus Ja, dus alle regionale omroepen nog acties voor te maken. En wij vieren dat jullie eigen taal en jullie eigen provincie natuurlijk. Ja. Hartstikke mooi, dankjewel. Maar is Wim, natuurlijk ik Wiebe, maar Wiebe had nog wel wat te dwaan in het sturing. Wiebe, wacht zo bij mij.